Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Nakaja kiwangai na mboka kaka nchalai nakaja kimwizie baisasa botama na mboka kaka mpembele nakaja kinie nakosonga mboka anga yoyoyo nakoya na kinie kaja kimwizie ciao. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie hebben mij een bijzondere gast om de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Mijn gast is muzikant in hart en nieren, want hij is gospel, zanger, gitarist, percussionist, performer, componist. En hij had ook nog les in Afrikaanse muziek. Dat is ik zijn achtergrond. En zijn naam zal die net verbazen is Basil Maneka. Mooi dat je er bent. Welkom. Dank u wel. Welkom. Dank u wel. Hoe goed of net versteert het Fries intussen trouwens? Ik versta het Fries een little beetje. Want hoe lang ken je hier nou? Hoe lang woon ik hier? 30 jaar. Ja, 30 jaar ben ik Fries geworden. Ja, mooi hè? Ja. Bij alle buien en koren, dagen erbij. Ja. Mooi dat je best. Welkom. Hoe is het? Ja, goed. Druk, niet druk, met van alles bezig? Nou, druk met workshop op school met de kinderen. Dat vind ik hartstikke leuk. En ook optreden. Nu komt zomer, daar heb ik festival in Hilversum. En ook in juli ook festival in Frentje en Franeker. Is het inmiddels allemaal wat op gang gekomen qua werk? Want met de COVID was natuurlijk alles lag plat. Zeker wat de muziek betreft. Ja, met de COVID was alles plat. Nou, was een moeilijke periode. Je weet het toch, je was bij mij ook opnemen thuis. Dus was voor ons als muzikant was een hele moeilijke periode. Helemaal niks. Thuis zitten, alleen liedje componeren, meer niks. Ja, want hoe ben je die tijd doorgekomen? Ja, muziek componeren en ja, niks. Helemaal niks. Dus het was een moeilijke periode. Stress, spanning, allemaal. Dus was, verder voor mij was het heel moeilijk. Hè, omdat was 2 dingen was gebeurd in dezelfde periode. Scheiding en COVID erbij. Dubbelop. Ja. Kwam dat ook door de COVID, die scheiding? Nee. Niet door de COVID. Nee. Mijn partner die wil mij niet meer, dus ik moet accepteren. Nou, Maar inmiddels is alles weer een beetje op gang dus. Doe je weer de dingen in de muziek die je daarvoor ook deed? Of is er ook wat veranderd inmiddels? wat is veranderd nu is optredens. Met de workshop op school, dat is geen probleem. Dat is teruggekomen. Maar met optreden, live optreden, dat is erg minder geworden. Erg minder. Hoe verklaar je dat? Hoe komt dat? Minder podia, minder festivals? Ja, minder podia, minder festival. Ik geef je een bijvoorbeeld. 25 jaar geleden in Leeuwarden was heel goed. Bevrijdingsfestival, Koningendag, noem wat allemaal. Veel podia, spelen wij altijd in Princeton. Grote podia voor jullie ook, Omroep Friesland ook. Maar ja, nu, wat ik hoor, dat is minder subsidie.
Dus is helemaal niks. Geen optredens. Ik was laatste koningin daar. Ik was in de stad. Helemaal niks. Geen podium, geen optreden. Alleen DJ. De DJ's zijn goedkoper dan de hele band. Dus dat merk jij ook wel dus? Ja, ik merk wel dat wij als muzikant, wij verdienen niks meer. Omdat alles draait nu over de DJ. DJ is goedkoper, hij is alleen, dan band. Band moet, soms band zijn met 10. Gelukkig, mijn band was dan alleen met 5. Maar je krijgt wel soms band met 10 mensen en zoiets. Krijg ze geen podium. Alleen de bekende muzikanten die spelen nu. Ja, alleen de grote namen. De hele grote namen. Ja. Maar daaronder? Daaronder, wij moeten zoeken, wachten, allemaal. Komt geen manager erbij. Het is een beetje moeilijk. Ik moet zelf alles doen om optreden te zoeken. Dat is erg moeilijk. Je vertelde hem, je woont al behoorlijk lang in Friesland. Ja. Heb jij al die 30 jaar ook voornamelijk in Friesland gespeeld? Of ook wel in de rest van het land? Of in het buitenland? Nee, ik speel ook in de rest van de landen, ook in het buitenland. Maar ja, ik ken Nederland heel goed, hè? Omdat ik ga overal in een festival. Vroeger speel ik bijna elk jaar een Lummer Festival met Everyday People. En met Bauma hebben wij ook veel gespeeld. Trouwen allemaal overal in Nederland. Festival, feesten, thuis of iemand gaat trouwen, allemaal noem maar wat. Dus ik speel overal, ook in het buitenland. En waar dan in het buitenland? In het buitenland, ik speel bijvoorbeeld in Duitsland, was ik daar ook in Engeland en België, Frankrijk. En sta je dan voornamelijk op festivals of clubs? Of? Soms festivals, soms feesten van iemand of een kroeg, café, zo soort dingen. Ja. Van alles. Ja. Want jij bent opgegroeid in Kinshasa, Ja, Congo. klopt. En daar was je ook al muzikant, hè? Ja, daar in Congo was ik muzikant. Ik heb mijn muziek begonnen in de jaren 70. In 1971. Daar was ik nog jong, 17 jaar, zoiets. Ik heb met veel bekende band van Congo gespeeld. En met de hele grote goed muzikanten. Noem ik bijvoorbeeld Dr. Nico. Die was van Afrika Fiesta. Iedereen kent die man, hij was gitarist. Dr. Nico heeft met Tabule Rochego gespeeld. En ik ben blij omdat ik heb met die man gespeeld. Hij is overleden. En ik heb ook met de hele bekende band Bella Bella. De Frère Soki, broeder Soki. Die was ook een hele bekende band uit Congo van de jaren 70. Ik heb daar gespeeld in 1973 tot 1976. Wij was 3 jaar de beste band uit de Congo. Ja. Gaan we straks verder over praten. Want dat is een heel mooi, succesvol verhaal uiteindelijk. Want het is de grootste band waar je hebt gespeeld, hè, qua populariteit. Ja, maar toen was ik ook in Angola, ook met de hele grote band ook in Angola. En dat was welke band? Interpalanga, Ja. van Matadidi Mario. Die was van Sosoliso. Toen heb ik ook gespeeld in het Nationaal Orkest van Angola. Wij draaiden Moana. Mwana Mawa. Wat betekent het trouwens? Verdriet kinderen. En met welke groep heb je dat gespeeld? Wat wij draaiden zo net. Dat was onze band hier in Friesland, in Leeuwarden. Everyday People. Was een hele mooie band. Wie zaten er allemaal in? Remco. Remco, Nando, ik en Mousse Paté en de jong drummer Sander
En die bassist, hoe heet die? Hoe heet die bassist? Mamma mia. Komen we wel op. Ja. Maar je begint helemaal te stralen als je erover begint. Een mooie tijd mee gehad dus? Ja, met Everyday People, ja. Hebben wij een mooi festival gespeeld in een Lummer Festival. Bij de strand. Voorprogramma van Marco Borsanto. En was we ook andere jaar voorprogramma van Anouk. Ja, hebben wij ook in Princeton gespeeld. Ook hier. Bij jullie ook op televisie met Everyday People. Jouw programma, de Noordwij. En ja, veel optreden met Everyday People. Wat zit jij nog in een band? Nu? Ja? Ja. Ik heb Baoma, dat is mijn vaste band. Die band bestaat bijna 25 jaar of zoiets. Okay. Ja. We gaan weer muziek draaien. Je hebt een aantal nummers meegenomen. Ja, Mwana Mawa, verdrietige kinderen. Ja, die hebben we net gedraaid. Welke zullen we nu draaien? Wat zit dit woord daar? Balali? Balali. Ze slapen, ze worden wakker, ze weten niet wat ze moeten doen. Die gaat over straat, kinderen en af. Balali, prachtig, mooi, nijnummer, zet ik er voort maar even bij van de band Everyday People. En daarin zit Basil Maneka en die is bij mij hier te gast. Al 30 jaar woont hij in Friesland, komt van Kinshasa van origine. Had grote succes nog om daar, maar ook hier in Friesland en in Nederland. En ik vind het ontzettend leuk dat hij er is. We praten een beetje Fries en Nederlands terug op. Ja, we zijn in Friesland, hè. Ja, Dus, ja. Hey, maar dit zijn hele nieuwe opnames, hè? ja, nieuwe opname. De plaat is nog niet oud. Dus, Dik primeur dus. ja, ik wacht. Ik zoek iemand die wil deze produceren. Ja. Manager. Manager. Nou, bij deze. Meld je hem even. Manager. Hoe werkt het? Heeft het hier in Friesland een opname in een studio ergens of zo? Ja, we hebben deze liedje opgenomen in een studio bij Uncherk. En dan ook bij Remco thuis. En Remco, die is een goed vriend van mij. De gitarist, die heeft zelf gemixt ook thuis gedaan. Klinkt lekker. Ja. Ja, super Ja. hè. Ja, Ja. ja. Wanneer begon het voor jou qua muziek in Congo? Hoe oud was jij? Want je had het er net al over. Je was een jaar of 17. Toen kwam je in je eerste groep te zitten. Ja. Maar Ik was, kon je daarvoor al spelen dus? Ja, ik was 16, denk ik. Toen heb ik begonnen met in de fanfare, blazen. Ik was trompetist. Dus ik speel trompet en fanfare van de katholieken. En ja, toen speelden wij alleen in de kerk. Of buiten lopen met de hele blaasband. Zoiets. En daarna, een vriend van mij heeft mij genomen naar de groep van... nou, alleen in onze buurt was daar een groep. Toen was ik daar begonnen met de trompet. En toen nog een vriend van mij zei... Nou, dokter Nico zoekt trompetistes. Kom, wij gaan daar. Ik was helemaal bang, omdat hij was een hele grote muzikant, een hele bekende muzikant. Nou, ze was allemaal ouder dan ik. Ik was de jongste van de band. Toen was ik daar. Nou, ik heb geprobeerd trompeten. Hij geeft mij allemaal bladen van vroeger, van lang geleden, van Miles Davis, zo'n soort platen van salsa muziek, alles. Ik moet oefenen. Dit was een beetje moeilijk. Maar ja, toen zo was ik begonnen met de muziek. Toen hij vond mij leuk. Hij zei, oh, jij speelt goed. Ja.
Hij heeft mij goed geholpen, dokter Nico. En waar was dit? In Congo. Ja, maar waar in Congo? En in Kinshasa. In de stad zelf, zeg Ja, maar. in de hoofdstad. zeg. In wat voor soort buurt woonden jullie? Oh, ik woon buiten de stad. Toen was het een heel arme buurt. Niet een luxe buurt. Daar woon ik, maar hij woont toen in de hoofdstad. Precies een heel mooie buurt, noemen wij Limete. Dat was helemaal rijk mensen. En hij was ook rijk toen met muziek. Hè? Hij was met een heel mooi huis, alles was perfect voor hem. Nou, daar was ik. Ik kom van mijn buurt uit en dan ga ik daar een mooie buurt oefening. En wat voor omstandigheden leefde je daar? Hadden jullie wel een gewoon huis? Of was het heel erg armoedig? Bij mij thuis? Ja? Ja, in het begin was het armoedig, omdat wij was niet rijk. Groot gezin? Een hele groot gezin. En nou, in het begin was wij een slecht huis helemaal. De huis die met de zand gemaakt, zo'n soort dingen. En wij leven alleen van de plantage. Wij moeten altijd naar de plantage gaan werken. Mijn moeder was altijd in de plantage. Wij waren met de 8 geboren. En mama heeft dezelfde onze opvoeding. Hè. Was heel moeilijk, ja. Ik heb een moeilijk leven gehad toen was ik klein. Slaap op straat. Ik moet allemaal gaan vissen om te leven. Pak ik de vissen en dan ga ik verkopen. Of ga ik naar de plantage. Ik moet werken om de dingen te verkopen op de markt met mijn moeder. Maar het was moeilijk. Heel moeilijk. Ik weet nog, toen was ik klein. Ik was alleen met de ene schoenen en één broek om naar school te gaan. En dat is een mooi verhaal. Eén keer ik moet naar school te gaan, daar was ik naar middelbare school. En ik wil naar school gaan en mijn broer was weer met de schoenen. Het was tijd, ik moet naar school gaan, maar ik heb geen schoenen. Nee. Dus ik moet wachten tot mijn broer komt thuis. Nou, toen heb ik de schoenen gekregen en dan was ik heel laat naar school. Omdat de schoenen was niet. Wat voor lessen kregen jullie op school? Op school? Ja. Dat was van alles. Kijk, onze periode was in Congo Bergia-kolonie. En de Bergia-mensen, ze was... Nou, Leopold was niet goed, hè, maar de andere mensen, katholiek, ze was heel goed omdat ze stuurde alle Congolese mensen naar school te gaan. Die was de goede periode omdat toen in Afrika de Congolese mensen, ze was de mensen die was heel slim, intelligent in school. Omdat in Congo toen je kan tot naar universiteit gaan. Maar ik heb bijvoorbeeld in Angola, toen was Portugees, je moet alleen basisscholen leren tot de vierde groep. Dan meer niks. Je gaat niet meer naar boven. Portugees willen niet. Maar in Congo, de Bergia-mensen sturen mensen naar school. Dus je kan naar de universiteit gaan. Als je ook slim bent, kom je ook naar Bergia studeren. Daar was goed. Want hoe lang heb jij op school gezeten? Ik heb basisschool gedaan, middelbare scholen. Toen was ik naar middelbare school. Ik moet naar... wat komt naar middelbare school? High school, universiteit? Nee, niet universiteit. Die heb ik niet gedaan. Ik heb high school 2 jaar gedaan. Dan heb ik gestopt. Omdat was niemand om mij de school te betalen. En achter mij, ik was met de broers. Die moeten naar school gaan. En mama was arm. Dus ik moet stoppen de school. Daar, ik moet werken. Wat werk ik doe? Nou, ben ik muzikant gekomen. En toen, na onze periode in Congo, als je muzikant bent, iedereen denkt dat je bent slecht, je bent junkie.
Je gaat alleen marijuana roken en Arthur de vrouwen, meer niks. Is niet als je nu, hè, de nieuwe generatie niet, die verdienen heel veel geld met muziek. Maar onze periode, ja, wij spelen muziek alleen voor plezier. Nou, ik ben muzikant, ja, ik speel in een grote band. Dan heb je allemaal vrouwen. En ja, was ook salaris. Maar de ouders willen niet dat je muzikant wordt. De ouders willen dat je moet naar school gaan. Maar voor mij was het moeilijk, omdat ik moet stoppen om geld te verdienen. Om mijn broers achter mij de school te betalen. Dus ik heb gestopt en dan ben ik muzikant gekomen. Dan verdien ik geld en ik betaal de school voor mijn broer. En ik help ook mijn moeder thuis om te eten en om te leven. Dus de muziek was voor jou een soort, nou ja, way out of niet? Ja, zo was. Ik was niet dat ik word muzikant. Dat was niet in mijn hoofd. In mijn hoofd, toen was ik klein, in mijn hoofd was altijd, ik moet dokter worden. Ja. Ja, dat was altijd in mijn hoofd. Ik wil dokter worden, ik moet dokter worden. Maar ja, je kan iets denken, maar wat denkt God gaat allemaal verkeerd. Het werd muzikant in Nederland, in Friesland. Ja. Wie had dat ooit gedacht? Nee. Nee. Je komt op een gegeven moment, we hadden het er al heel kort al even over, in de groep Bella Bella. Ja. 3-4 jaar heb je daarin gezeten? 3 jaar. Ja. En 1971 tot 1973. Nee. Ik was daar in 1973 tot 1976. En vertel eens, hoe populair was het? Jullie stonden voor een groot publiek? Ja, Bella Bella was een hele grote band, hè? Van 2 broers. Broeders Sokkie. Die heeft de groep gemaakt. En ja, wij hebben veel succes gedaan met de groep. Hè. Wij was ook in Ivory Coast tournee ook. En ja, in Congo hebben wij heel veel succes gedaan. En die band was bekend bijna de heel Afrika. Waarom is dat gestopt? Ik bijvoorbeeld. Nou, dat is een heel goed verhaal. Als je Congolese mensen horen dit verhaal. Veel mensen kennen die verhaal niet. Hè? Maar die verhaal was zo. Wij waren in de groep en Bella Bella. En voordat de broeders Sokkie maakten de band was eerst bij Verkies Kiamwangana. Die was iemand die was met... hij was een soort manager. Hij promoteerde veel groepen. Nou, toen de broeders Sokkie was ver van die groepen, heeft ze Bella Bella de Frère Sok gemaakt. En wij speelden daar in een groep. Maar die man was jaloers. Hij en Franco. Franco is heel bekend. Hij is overleden van Oké Jazz. En nog een man die heet Susanella Patromies. Die 3 heeft ze gecombineerd om die band kapot te maken. En wat hebben ze gedaan? Ze heeft bijna de helft van de groep, ik met nog 7 vrienden, corruptie gedaan. Ze heeft ons geld gegeven, heel veel geld. Ik heb toen Kat Sanzair, die was heel veel geld toen, heel veel. Hè? En dan wij moeten stoppen met Bella Bella om naar een andere groep te gaan, die heet Kosa Kosa. Die Kosa Kosa was een groep waar wij spelen liedjes van andere bands. Maar het was een heel mooie band. Allemaal professionele muzikanten. Heel goed muzikant
was in die groep noem ik bijvoorbeeld Mboletambe, Lokombe, Popolipo, Sira. Was allemaal bekend. Jacques Papi, allemaal goede muzikant, professioneel muzikant. En toen was ik daar in die band gegaan. En toen Bella Bella was naar beneden gegaan. Natamboli moto na mwasi ya nalinga lelo tosuki wapi mama bolingo yanga na yo madesheri oyebaka bakoko babwaka soi tosala pani natamboli moto na mwasi ya nalinga lelo tosuki wapi mama bolingo yanga na yo madesheri oyebaka bakoko babwaka soi tosala pani Ikunyando Ja, dat is mijn trompet. In de band Bella Bella. We draaien het omdat mijn gast Basil Maneka hier bij mij hier aan tafel zit. Muziek uit het vierde Afrika. Je bent op een gegeven moment naar Europa gekomen. Ben je gelijk naar Nederland toe gegaan? Of hoe is jouw reis gegaan? Oh nee, ik ben niet in Nederland gekomen. In het jaar 1976 was ik terug in Angola. Omdat mijn familie, de helft, komt uit Angola. Dus in het jaar 70 was ik terug in Angola voor de vrijheid van Angola. Dus ik moet daar verder als militair. Toen was ik terug in Angola. En dan met Matadini Mario Bonakitoko van Sosoliso. Sosoliso was ook een heel bekend band uit Congo. Maar wij was daar gegaan met Matadidi en een paar goede muzikanten. Diana en noem wat, Mick Jagger en een andere vriend. Was daar terug om de band te maken van Interpalanga. Met Mario Matadiri. Daar was ik hele grote succes in Angola. Toen ben ik daar gebleven tot 93. Dan was ik in Nederland gekomen. Waarom? Waarom ben ik hier gekomen? Omdat ik was daar muzikant. En ik heb een liedje gezongen, die was niet goed. Ik heb 3 keer gevangen gezeten. De eerste keer was 2 weken. Toen heb ik nog 1 keer 1 week. En toen heb ik de lang gevangenis gedaan van 8 maanden. En ja, het was een heel moeilijk gevangenis. Hè? Omdat toen was erg communisten in Angola. Maar waarom was jij opgepakt? 1 liedje, zei je? Ja, ik heb een liedje geschreven die niet goed was. En waar ging het over? Nou, was het tegen de partij. Was tegen MPLA. Dus toen was UNITA en FNLA en MPLA. Ik was van MPLA. Omdat ik was ook bodyguard training. Toen was ik heel goed karateka. Ik heb van alles gedaan. Ik was... was bodyguard? Ik was zwarte riem van karate in taekwondo in Angola. Dus geef ik training naar bodyguard van de president. Agostinho Neto toen. En toen, ja, ik heb een band gemaakt. Die band heet Os Quatro Malucos de Rwanda. Maluco betekent gek mensen. Dus de band is de 4 gekke mensen van Rwanda. En
Ja, de band was heel veel succes ook. Spelen we heel veel. Maar toen zeiden ze dat wij stimuleren jongens om slecht te zijn. Wij stimuleren jongens om marijuana te roken. Nou, het was erg communist. Erg communist. En toen heb ik een liedje geschreven. Die was... De stad vindt niet de liedje leuk. Omdat de liedje was een beetje jongens stimuleren om dingen zo te doen. Normaal leven. Maar toen die MPLA vindt niet leuk. En Matadide heeft mij in de gevangenis gestuurd. Mijn laatste gevangenis, dat was 8 maanden. Nou, daarom was ik... toen was ik weg. Was je vrijgelaten of ben je gevlucht? Ik was vrijgelaten. Toen kwam ik uit. En ik wil nog de groep beginnen. Toen ze zei, nee, je moet naar het Nationale Orkest gaan spelen. Toen was ik naar het Nationale Orkest gaan spelen, maar ik vind het niet leuk. Ik was helemaal niet vrij. Ik zie altijd achter mij soms mensen van bevaring, zo. Ze zitten achter mij, militair allemaal. Nou, toen zei ik, nee, als ik hier blijf, ga ik dood. Ik moet weg. Wat heb je gedaan? Een vliegtuig, boot? Nee, ik was snelweg van Angola terug naar Congo. En toen was ik in Congo. Ik zei, nee, ik blijf niet hier. En dan Europa. Asielvraag. Waar ben je terechtgekomen in eerste instantie? In Nederland. In Nederland. En waar was die? In Dordrecht. In Dordrecht? Ja. En hoe ben je in Friesland terechtgekomen? Ik kom in Dordrecht. De eerste dagen vraag ik asiel. Ik ga naar AZC. Tweede dag, ik ga naar Amsterdam. Ook AZC, een hotel. Nou, en de derde dag, daar was ik 2 dagen gebleven. En de derde dag, nou, ik hoor mijn naam. Nou, je moet transfer. Nou, waar? Nou, je gaat naar Leeuwarden. Dat was grappig, omdat was een jongen daar bij mij, die was lang in Nederland. Die zei naar mij, oh, weet je waar je gaat? Ik zei, nee. Hij zei, ja, in Friesland is het heel ver weg. Hij zei, daarvoor geen Afrikaanse mensen. Ik zei, wat? Ik zei, hoe ver weg? Die jongen zei dan, ja, met die trein ben je 2,5 uur. En dan zei ik naar die jongen, ik zei, jongen, hoe lang je moet met vliegtuig naar Afrika? Die jongen zei, ja, 8 uur. En hoeveel kilometer? 8000 kilometer. Ik zei, ja, nou, ik ben gewoon in Europa. Ik ga naar Friesland, maakt me niet uit. Ik ga kijken. En toen was ik hier tegengekomen in Bonkevaart. In Friesland. Bonkeveert, ja. En dan, toen heb ik gezien en zei, nou, het is heel mooi. Ik wil rustig blijven. Dus ik vind Friesland een hele mooie stad. Wel mooi symbolisch. Jouw finish was bij de finish van de Elfstedentocht. Ja, en daarna ben ik hier gebleven. Nou, ik vond lekker hier. Ik heb allemaal vrienden, veel vrienden. Allemaal, de natuur in Friesland is heel mooi. Heel mooi. En je bent nog steeds muzikant. Want het heeft jou uiteindelijk gebracht in de groep Afro-Frison. Afro-Frison. Wie zaten daar allemaal in? Daar zat in het begin was Hans Wijnberger, Marcelo Rosenthal en Uts Bausma. En was ook Mandingo, ik en noem wat. Ja, ik noem gewoon. Mijn ex was ook daar als saxofonist. Nou, dat was onze groep. Onze eerste groep van Friesland. De groep was begonnen via Jam Session.
Ja, lekkere muziek. Afro Frison. Dat had alles te krijgen met mijn gast van Joert. Toen zit er al haast weer op. Basile Maneka. Al meer dan 30 hier in Friesland als muzikant. Wil toch even vragen, want je komt hier natuurlijk in een totaal andere wereld terecht. Je bent hier blijven hangen, volgens mij ook wel met veel plezier, heb ik het idee. Ja, Was het moeilijk of niet om je hier te vestigen in Friesland, Leeuwarden, Nederland? Of ging het vanzelf? Vond je het moeilijk om hier te aarden? Nee en ja. In het begin was... voor mij in het begin was het niet helemaal moeilijk. Hè? In Friesland heeft mij goed ontvangen. Alles was voor mij open in Friesland. Maar heb je veel met discriminatie en racisme te maken gekregen hier? Nee, voor mij niet. Misschien voor andere mensen, voor andere buitenlandse mensen, maar voor mij helemaal niks. Omdat ik was snel integreren in het systeem van Friesland. En wat is dat systeem? Hoe kijk jij naar Friesland in dat opzicht? Hoe kijk ik naar Friesland? Ja. Ik kijk naar Friesland naar de goede kant. Hè. Voor mij, Friesland... voor mij, Friese mensen ze zijn heel harder. Voor mij. Kijk, ik was zo snel in het systeem gekomen. Ik was toen nog een asielzoeker gewonnen. En heb ik kennis gemaakt met de Tjebbe. Tjebbe Hetinga. Tjebbe kent mij niet goed. En Tjebbe geeft mij de huizen sloten. Tjebbe zegt naar mij, oh Basile, je mag wel bij mij komen wanneer je wil. Kijk, iemand die blinde is en die geeft jou de slot, die kent jou niet. Je komt helemaal uit Afrika. Nou, voor mij was checken was ook goed voor mij. En alle Friese muzikanten, ik was welkom bij alle Friese muzikanten. Je voelde je welkom? Ja. En je kreeg van Tjebbe Hettinga dus enorm veel vertrouwen. Ja. Dat was, voor mij was... Friesland voor mij is mijn huis. Ik heb geen moeilijk gehad in Friesland. Nee. Heb je Tjebbe erg gemist? Want hij leeft niet meer. Ja, heel veel. Was het een vriend geworden? Tjebbe was broer, vriend, papa. En Tjebbe was mama. Ja, voor mij, Tjebbe en Tjebbe was heel belangrijk voor mij. Toen was ik hier gekomen. Altijd als ik heb problemen met mijn hoofd, ik ben naar Afrika te denken of verdrietig ben, ik ga bij Tjebbe en Tjebbe. En Tjebbe die maakt altijd de spaghetti macaron voor mij. Glas wijn erbij. Was kleine flesjes, kleine glasjes was altijd bij Tjebbe. Ik was altijd welkom. Dus, hij was een fantastische dichter, hè? Een fantastische performer. Ja. En ik heb ook zelf met de Tjebbe ook programma gemaakt, samen gewerkt met de Dode, het lied, het paard. Dat was ons programma. Combinatie van Fries en Afrikaanse gedicht. En daarmee zat je ook in het hart van de Friese cultuur dus gelijk. Ja. Als je gaat naar de encyclopedie van Friesland, je typt maar daar Basile Maneka, je vindt mij daar. Ja. Dus... Maar die periode met Tjebbe was dus heel bijzonder voor je, heel belangrijk. Ja, dat was een heel belangrijke periode. Tjebbe was heel goed. En ik was zelf ook fan van Tjebbe. Hoe hij praatte, hoe hij gedichten draaide. Tjebbe praat als iemand die zit naar te zingen. Die melodie die was heel fijn. Inje. Ik, alleen ik. Zonder vader, zonder moeder. Zelf op straat. Ik doe mij huilen. Ik, Basile.
Zo was chef. Dus ja, was heel belangrijk voor mij. Een mooie periode. Ik Had je, mis deze periode. Ja, had je nog contact met hem toen hij ziek werd? Ja, tot eind. Tot eind. Tot de laatste daar. Ook met de checken ook. Ik was bij checken thuis. Checken ligt naar bed. Te wachten om dood te gaan. De laatste daar was ik daar. Met mijn gitaar. Om te zingen. Thuis. Dus ze was heel belangrijk voor mij. Ja. Nou, en behoorlijk zwaar, denk ik, of niet? Ja, ik denk ze altijd. Gelukkig heb ik contact met de kinderen, Pieter en Wiepke. Dus ze zijn, Pieter en Wiepke zijn mijn kinderen. Ze kent al mijn familie. Ze zijn met mijn kinderen, Pieter en Wiepke met mijn kinderen, ze zijn als broers en zusters. Dus, Heb jij met je eigen familie, want je was een van de 8 kinderen, ja. heb je met een van die andere kinderen nog contact? Ja. Leven die nog? Ja. Maar ik heb 2 broers wonen in Engeland. Mijn zus woont in Zwitserland. Maar ik heb 2 broers die zijn overleden. En ik heb nog 2 broers die wonen in Congo. Onze familie was 7 jongen en 1 meisje. En je vader en je moeder? Mijn vader is overleden. Mijn moeder is ook overleden, lang geleden. Kom je er nog wel eens? Waar? Congo? Ja, lang geleden. Meer dan 10 jaar geleden was ik daar. Niet echt de behoefte om daar vaak naartoe te gaan? Nee, voor mij is geen probleem. Hè? Ik wil gaan, maar het probleem is je moet goed budget hebben om daar te gaan. Want is het Congo nog het Congo van jouw jeugd of is het inmiddels... Nee, het is helemaal veranderd. Het is kapot nu. Congo is helemaal kapot. En het zuid van Congo is altijd oorlog. En de hoofdstad, mensen leven moeilijk. Ik denk 10 cent per dag, zoiets. Te veel arme mensen. Congo is de rijk land van de hele wereld. Maar de mensen in Congo zijn erg arm. Het is moeilijk. Als je in Congo bent, bijvoorbeeld in Kinshasa. Vroeger als ik naar Congo ben, ik huil altijd. Als ik zie mensen hoe ze leven in de stad. Soms ga ik met mooie kleding. Ik zeg ja, ik moet naar Afrika met mooie kleding. Maar als ik daar ben, ik draai mijn kleding niet. Omdat ik word verdrietig. Mensen ze weten niet wat ze moeten doen. Geen eten. Te veel kinderen op straat. Arme mensen, familie zonder eten. Papa nog werk. De moeder die zoekt geld links en rechts. Zo. Nee, Congo is heel slecht geworden. Heel slecht. Leven is heel moeilijk in Congo. Moeilijk. Terug naar Friesland, terug naar het nu. Ja. Even wat je nu doet, want je was ook koorleider van All for One. Ja. Dat doe je nog steeds? Ja, goed dat wij praten over All for One. All for One. Wat gebeurt in All for One? Na corona. De koor was helemaal uit elkaar. Omdat Wilco, die was de dirigent, die heeft gestopt. Wilco Kloosterman. Wilco Kloosterman. Dat is... was ook een moeilijke periode voor mij. Omdat er was corona, scheiding, koor stoppen, allemaal. Was helemaal... alle leiding van de koor was weg. En na corona, dan was ik opnieuw beginnen. Dat noem ik nu All for One nieuw formatie. Maar wat gebeurt nu is moeilijk om nog veel mensen te krijgen na corona. Nu heb ik iets van, ik denk 12 mensen, zoiets. Vroeger was er 40 mensen. All for One is hier wel geweest. Ja. Hadden we de studio vol. Ja. Dus dat moet helemaal weer opgebouwd worden. Ja, dat moet allemaal opnieuw. Laatste week was 2 studenten van Duitsland, ze was ook gekomen.
in een koor. Dus ik zoek nieuw leiden. Iedereen die denkt dat ze kan wel komen zingen, ze kan wel komen. En nu wat ik doe, ik zoek mensen die niet durven om te zingen. Ik zoek mensen die denken dat, ik kan niet zingen. Dus ze kan wel bij mij komen en all for one. En dan ga ik ze leren om te zingen. Ook oude leiden, ze zijn welkom om terug in de koor. Omdat ik heb een nieuw dirigent. Een nieuwe dirigent? Ja, Erwin. En een jonge die is net klaar met de studie. En welke groepen zit je nog meer momenteel? Everyday People? Nee, Everyday People bestaan niet meer. Ik zit alleen met Baoma. Baoma, deze groep bestaat nog. Dit is mijn vaste band. Met de Oets, Marcelo en Dra en Moese. Ja. Ik dank je wel. Mooi verhaal. Dank je wel. En bij deze ben je uitgenodigd om je 30-jarige jubileum in Friesland. Daar ben ik heel blij. Gaan we vieren in Noorderwien. Zullen we dat doen? Ja. Ja, na de zomer. Daar ben ik heel blij, Willem. Een feestje. Ja. Je hoeft niet meer in te burgeren, maar we noemen het een inburgeringsfeestje. Ja. Ik vond het leuk dat je er was. Basiel Maneke, dank je wel. En we gaan nog één nummer draaien. Dank je wel. Dat heet Soen. Toetsengele. Waar gaat het over? Dat is verhaal dat vertelt mijn oma altijd 's nachts. Als wij zitten in het vuur en dan oma vertellen wij verhaal van iemand ze was naar de rivier om vis te vangen. En dan toen was een mevrouw, was een mevrouw die was zwanger. Die was vrouw van de koningen. En die koningen was met veel vrouwen. En hij stuurde alle vrouwen naar de plantage om te werken. Hij zegt naar de vrouw, jullie gaan werken naar de plantage, maar komen jullie terug altijd thuis met eten, veel eten. En een van die vrouwen die was zwanger, die was weer naar de plantage om te werken. En dan kreeg kinderen, 2 kinderen, tweeling. Dus de vrouw kan niet terug naar huis zonder eten, dan de koning gaat haar doodmaken. Dus wat beslissing de vrouw pakt de een van de vrouw, laat maar in de rivier. En zij gaat in het dorp met eten met 1 kinderen. Toen was thuis, zegt naar de koning, ik heb de kinderen. De koning zegt, waar is de eten? De vrouw zegt, ja, ik heb de eten hier. Maar wat gebeurt ik ga snel. Wat gebeurt altijd als die vrouw gaat naar de plantage om te werken? Als zij liep bij de rivier, was de andere kinderen was in de rivier. De kinderen beginnen te zingen die in de rivier is. Beter mama. Hij vertelt alle verhaal wat gebeurt in zijn leven. En toen de vrouw komt snel thuis, hij zegt naar de marabout van de dorpen. De marabout van de dorp zegt, oké, wij gaan in de rivier om jouw kinderen te halen. De vrouw zegt, nee, maar hij is overleden. De marabout zegt, nee, de spirit gaat nooit dood. Hij is nooit daar. En toen was ze in de rivier, begin de liedje, beter moet je en dan gabi mama. En toen de kinderen komen boven in het water en dan komen bij mama. En dat was een grote feest. Dat is de verhaal. Dank je wel. Dank je wel. Ça, c'est l'Afrique. Écoutez-moi, les gars. Mango Forêt. Sont présents. Et ça. Ma fille, meno maman. Petite sœur propre. Merveille à Lausanne. Petite sœur propre. Elle, ça. C'est Gino. Brasilia. Amanda Ashley. Cecil Sunama. Tira. Evento kutuyenda ngabi mama. Tutengele mama wa butanzo dibana. Tutengele mono yoka geta kuna kufa bantu. Tutengele yani wa
man.